Maar echt, ja. Ligt overal van dat prut op die grond, ja. En zo. Dat is echt niet lekker. Nee, gaf. Mag niet fietsen. Hallo meneer, u mag hier niet fietsen, hè? Wij zijn een politieke partij aan het oprichten. PAF, Partij Almelo Vooruit. Beginnen is simpel, maar een serieuze partij heeft natuurlijk ook een serieus programma. Maar heb je wel eens een partijprogramma doorgespit van andere partijen? Nee, dus eens kijken wat de anderen hebben. Nou, ik heb er hier namelijk al eentje van het CDA Almelo. Die hebben er al wel één. Ik heb PvdA hier trouwens ook gevonden. Verkiezingsprogramma. 2018 tot 2022. Sorry, die hebben we nog niet. Ik denk dat het wel boeiend is om te kijken wat ze allemaal willen, want daar kunnen wij ons ook een beetje op aanpassen. Ja, maar ik vermoed dat ze al in de wandelgang hebben gehoord dat wij een partij opstarten. En dat ze nu denken van, we houden de kaarten tegen de borst. Ja, precies. De angst terug. Ja, ze voelen al nattigheid. Almelo Waterstad, dus ja. Volgens mij mogen we gewoon de straat op. We mogen gewoon mensen gaan vragen. Mag ik u wat vragen? Wij willen een politieke partij gaan oprichten, maar we hebben eigenlijk geen idee wat voor standpunten we zouden moeten innemen. Heeft u ideeën, ja, wat hier moet veranderen? Echt niet. Nee. Echt niet? Nee, ik heb daar helemaal geen ideeën over. Dat was succesvol eerste. Dat was echt een goed begin. Ik zeg altijd, een goed begin is het halve werk. Maar je deed het goed, Pepijn. Gelukkig. Ah, ja, misschien deze mensen. Dag, wij willen een politieke partij oprichten. Nee? Nee, we willen geen politieke partij oprichten. Nou, hun doet toch wel wat ze willen. Dus. Wat zou u nou zeggen, dat moet worden veranderd hier? Nou, dat hun naar de volk moet luisteren. Dat is enigste. Nee, niet echt. Nee? Nee, niet echt. Is alles goed geregeld hier? Ja hoor. Ja, maar ik ga weer. Oké, okay, nou, dank u wel. Zorg dat de mensen niet meer op de markt gaan fietsen zijn. Ja? Dan hoef ik dit ook niet meer te doen. Heb ik geen werk meer, maar dan is het wel leuker dan op de markt. Want er staan ook wel hekken, maar die helpen dus blijkbaar niet. Nee. De mensen hier in Almelo die kunnen moeilijk plaatjes bekijken. Mag niet fietsen. Hallo meneer, u mag hier niet fietsen, hè? Kijk, mijn werk gaat wel gewoon door. Hey, ik hoor jonge mensen. Die zijn wel heel jong. Ja, maar de jeugd is het voor toekomst. De jeugd. Oh, nou, misschien een jongerenpartij, dat zou ook wel leuk zijn. Wij willen graag een politieke partij oprichten hier in Almelo. Zouden jullie onze jongerenorganisatie, zouden jullie dat leuk vinden? Jawel. Heb je nou iets van zeggen van, nou, dit moet anders in Almelo? Schonere steden. Is het vies hier? Ja. Ja, maar echt, ja. Er ligt overal van dat prut op die grond, ja. En zo. Dat is echt niet lekker. Nee, kauwgom en zo. Ja, maar ook gewoon allemaal van die, bij mij in de buurt liggen, ik woon dichtbij de Mac, zitten er allemaal van die Mac-papiertjes en zo overal. Wij willen een politieke partij gaan oprichten in Almelo. Heeft u standpunten voor ons, dat u zegt van nou, dit moeten we nou hier veranderen? Nou, daar moet ik eerst over nadenken, zo jij het eerst erin niet. Woont u in Almelo? Nee, we komen hier van China wel weg, ik woon in Nijverdal. En dan weet u niet van vroeger uit dat u zegt van nou, dit is lelijk, daar moeten we het aan veranderen of dit is niet goed geregeld? Oh nee, eerlijk gezegd niet. Nee. Het is gewoon een perfecte stad eigenlijk. Ja, eigenlijk wel, ja. Ik heb hier ook altijd graag gewoond, eerlijk gezegd. Maar goed, ik ben al 25 jaar hier weg, dus ik weet ook niet wat er nu leeft hier op het moment. Ik heb hier wel de Facebookpagina van PvdA Almelo. Okay. Dat is dan wel van dit jaar en dat is op 6 november gepost. Daar hebben ze de conceptkandidatenlijst van de PvdA Almelo geplaatst. En goed, 13 kandidaten. En daar staat ook wel een beetje in wat ze willen. Maar het is nou wel een beetje algemeen natuurlijk. Nou, de Democraten nu, die is misschien nu ook aan het overleggen. Want als ik op hun website kijk, staat er binnenkort volgt hier ons verkiezingsprogramma. En uiteraard onze kandidaten. Jongens, we moeten het nog wel een keer hebben over het aantal vrouwen in onze partij. Want dat zijn er tot nog toe nog steeds nul. En voor mij hebben we het ook al een aantal keer over gehad dat we daar wel wat mee moeten. Bij de titel van deze kant. Jullie mogen hier omkleden. Ja, een beetje spannend. Het is toch met een soort volleybal, maar dan voor dummies. Wij gaan dus speciaal naar een kleedkamer.
om ons helemaal om te kleden en je hebt alleen een andere trui aan. Zo is het. Noortje Haarman is 24 en nu al fractievoorzitter in Tubbergen. Een bliksemcarrière dus. En zij kan ons vast advies geven hoe wij het kunnen gaan maken in de politiek. Goedemorgen. Jullie mogen even gaan zitten op de lijn. Maar je bent raadslid, dan verwacht je dat je in de raadzaal komt. Maar we staan hier in de sporthal. Waarom zijn we hier? Wij zijn hier vandaag in de gymzaal omdat ik overdag lessen bewegingsonderwijs geef. En dat doe ik hier in de sporthal. En dat gaan wij vandaag ook doen. Dus jullie mogen even gaan zitten op de lijn. Het eerste spel dat wij vandaag gaan spelen, dat heet lijnbal. En bij lijnbal staat zometeen één van jullie aan deze kant in het vak en de ander staat aan die kant in het vak. Voor ons ben jij natuurlijk een schoolvoorbeeld van hoe het moet. In 4 jaar zo snel als een raket gaan. Ja. Heb je tips voor ons? Wat kunnen wij doen om ook zo snel te groeien, maar dan in Almelo? Ik denk dat heel veel mensen hier op mij hebben gestemd omdat ik dus vrijwilligerswerk doe. Omdat ik veel zichtbaar ben in de samenleving. Ja, sluit je aan bij je vereniging, ga vrijwilligerswerk doen. Daar moeten we nog veel doen voor, 16 maart. Bergen werk te verzetten inderdaad. Ik weet niet of we dat redden in die tijd. Ja, het kost wel tijd. Ja, voordat ik hieraan begon had ik helemaal niks met politiek. Dus ik kan me ook heel goed voorstellen dat jonge mensen dat niet hebben. Maar ik denk toch gewoon veel te delen op social media ook. En te laten zien waar je mee bezig bent. Dat het iets dichter bij de mensen gaat staan. En dus ook bij jonge mensen. Wij gaan zometeen salto springen. Dan gaan we daar bij de trampoline doen. Het is belangrijk dat je goed met 2 voeten afzet in de trampoline. 1 is een beetje gevaarlijk, dan breek je je knieën denk ik. En probeer bij de salto vooral goed klein te blijven. Hard afzetten en snel draaien. Ik wist niet dat hij zo diep ging. Ik ging bijna door mijn rug, man. Ik ga het proberen, maar ik weet niet of het... Wou je echt een salto proberen? Ik vind het opvallend dat je zegt, van hiervoor had ik helemaal niks met politiek. Ja. Je bent gevraagd en je 4 jaar later ben je lijsttrekker, fractievoorzitter. Ja, klopt. Ik had inderdaad niks met politiek. Nu dus wel. En ik heb natuurlijk een opleiding gedaan die totaal niet aansluit op politiek. Want docent lichamelijke opvoeding, daarmee kom je normaal niet in de politiek terecht. De deur staat echt niet op. Maar nu als eindvraag natuurlijk. Denk je dat wij geschikt zijn om de politiek in te gaan? Kunnen wij een zetel halen, denk je? Ik denk dat jullie, net als de sprong van Pepijn, misschien net een voldoende halen. Dus 1 raadzetel. 5,5. Ja, 5,5. Nu de financiële kwestie, Frank. Ja, we hebben geld nodig. We moeten een borg betalen. Ja. We moeten ons inschrijven bij de notaris. Ja. Dat is allebei geld. Borg €250, geloof ik. Ja. En notaris kost ook zo'n €500. Dus dan heb je toch al €750. Ik heb het niet zomaar even liggen, volgens mij. Ja, nee, en als je het wel had, had je het ook niet meer. Nee, had ik het al meer gestopt. Nee, dat klopt. Dat moet ik ook weer eerlijk. Maar onze eindredacteur. Die heeft geld zat. Er is vast wel ergens een potje in een hoekje te vinden hier in het gebouw. Heel erg goed plan, gaan we die eerst even bellen. Ah. Klaas Geert, goedemiddag. Hey Frank, goedemiddag. Hey Leroy. Ik ben er ook. Ja, eigenlijk meteen maar de deur in huis vallen. We hebben geld nodig voor onze partij op te kunnen richten. Je kent ons plan toch? Echt een prachtig plan. Hè? Ja. Dat komt helemaal ten goede van de omroep. Ik ben heel enthousiast over. Ik heb nog nooit hetzelfde geld gehoord. Dus waarvoor dan? En hoeveel dan? En waarom dan? Ja, er is een borg voor €250. Die krijg je terug als we genoeg stemmen krijgen. Maar goed. Als jij al zoveel vertrouwen in ons project hebt, dan weet je ook dat je dat geld terugkrijgt. En we moeten onze partij officieel registreren bij de notaris. En zij ook zo'n €500. Ja, op zijn minst. Ja, dan geef je ze 1 vinger en dan krijg je dit. Maar ja, we kunnen niet meer terug. We zitten al te ver in het proces. En ik zal dus wel mee moeten gaan. We moeten maar kijken waar we dat ergens anders weer weg kunnen halen, dat geld. Dus dan krijg je oké, maar dan kom je tussen de €500 en de €1000 uit, als ik even een grove schatting maak. Ja, en wat ligt er tussen? €750, dus ik denk dat we dat ongeveer nodig hebben. Er is eigenlijk nu geen weg meer terug, dus laten we het maar doen. We hebben goed gedaan. Box.
Ik wil wel bolletjes. Volgende keer. Jongens, één ding. Wij zijn met 3 blanke mannen. Dat kan niet meer echt in deze tijd. 2 mannen, 2 vrouwen. Dus 4 keer raadsleden. En dus toen kwam de burgemeester erbij en de mannen draaiden de rug naar ons toe. Wij mochten het wijntje vasthouden en een lippenstiftje opdoen en de mannen gingen wel even praten. Respect voor de democratie, respect voor het medemens kan misschien soms veel meer in 3 witte mannen zitten dan een geleerde groep van zwart-wit, vrouw, man, homo, hetero. Ja, 3 is nog niet heel veel, maar nee, dat ga ik niet doen, want ik blijf in Tubbergen.